Friesland verbindt, dat is een initiatief van de provincie Friesland. Dit om het gemeenschapsgevoel weer een zetje in de rechter aan. Nou, wij zeggen dat het verenigingsleven best wel onder druk staat. Het vinden van vrijwilligers en mensen die het daarvoor inzetten willen, ja, dat wordt juist iets minder. We zeggen wel dat het in Friesland nog een soort plak vindt. En ja, wij vinden dat wichtig om dat te stimuleren en naar je vrijwilligers te binden aan organisaties. Maar het is moeilijk dat ik een beetje in schild. Die ontvangen de gasten, die leren de moeder draaien en een moeder die draait, die bloot. Een moeder die net draait, die vertrekt eerst en die wordt bij. Het is Friesland verbindt, het is een beetje het gemeenschapsgevoel. Heb je het idee dat dat achteruit gaat in Friesland? Dat idee hebben we net direct, maar wij zijn wel altijd wakker op zoek naar jonge vrijwilligers. Dus juist hier straks bij de meesten, bij jonge meesten omrennen, daar ben we hartstikke wijs mee. Want de generatie die de moeders binnen, dat binnen in regel wat oudere meesten. We hebben het griezig hier, lieken zo wij zelf. Maar dus wij zieken wat een jonger on was en die materie toch uit voortkomen. Dus daarom doen we graag aan dit soort evenementen mee. Het verenigingsleven maakt het wel dat het nog leefbaar is. Nou, daar hebben wij zwaar voor, dus wij zijn bij Sint-Juwet zo vol als mogelijk de loeken in hebben. De organisaties kunnen €400 onvregen om de door echt hier te zetten, mensen binnen te hebben. En hopelijk smiet dat ik weer wat naar je vrijwilligers op, die mannen de schouders eronder zetten en dat ik trooien aanvallen. Nou. Alle vrijwilligers waren uitnodigen om in Messelwier te komen en dan kregen alle moeders een nieuwe bodywarmer. Wie de Friesland verbindt krijgt het setje om dat te doen? Ja, dat wie het setje, want uw moedercoördinator, dat is Wanner Bange, die hier de lucht van kreeg dat Friesland verbindt de mogelijkheden binnen. Dus we hadden gebruik van maken om uw vrijwilligers hier al uit te nodigen. Daar ben ik gewoon bij die lessen op oren moen, maar hier is ook een leermeester die jou doen les in moederkunde hier, zeg maar. Dus die is ook aanwezig, dus daarmee hopen we dat het ook aantrekkelijk is voor de mensen om kennis van te nemen. Deze moen is al 200 jaar oud. Het is een cultureel erfgoed. Het draait nog iets, volslaan op vrijwilligers. Nou, ik denk dat dat uniek is voor Friesland. En als we dat een beetje stimuleren kunnen als provincie, dan doen we dat heel graag.